PeerScholar, dat is een online tool die ingezet kan worden door docenten en die gemaakt is voor studenten. Je kan daar iets aan uploaden en de bedoeling is dat je feedback ontvangt van je medestudenten en dat je ook feedback geeft aan je medestudenten. Nou, wat wij graag willen is dat studenten betere producten inleveren dan dat ze tot nu toe doen. Wat heel vaak gebeurt is dat wij enorm veel tijd besteden aan het geven van feedback. En dat studenten er eigenlijk heel weinig of niks mee doen. Ze kijken onderaan het blaadje of ze voldoende hebben gescoord en daar stopt het dan. Terwijl wij zouden willen dat ze die feedback zouden verwerken om te komen tot betere producten. Nou, het voordeel van een feedback, van een peer feedback, dat is dat je gaat kijken naar de werkstukken van je medestudenten. Dus hoe maakt nou een medestudent ook een werkstuk? En andersom is het ook nog zo, je moet ook feedback geven op je medestudenten. En dat is ontzettend belangrijk, want dan zul je voor jezelf een aantal punten helder moeten maken. Van hoe kijk ik naar een bepaald werkstuk? En wanneer is het goed en wanneer is het minder goed? En dat neem je ook natuurlijk mee naar je eigen werkstuk. Dus door de feedback van je medestudenten leer je natuurlijk zelf ook ontzettend veel. Nou, PeerScholar is een middel. Het is, we gebruiken dit middel om te komen tot een efficiëntere verwerking van producten die studenten inleveren. De meerwaarde daarvan is dat studenten betere producten inleveren, dat studenten beter nadenken over de feedback die ze krijgen en dat studenten ook feedback leren geven op elkaars producten. Nou, ik vind de manier van werken zeer fijn. Het is erg leerzaam, omdat je bepaalde stappen doorloopt. Dan zie je vaker je eigen product, maar je ziet ook omdat je andere producten feedback moet geven van medestudenten. Zie je die producten ook, je ziet hoe hun het maken. Daar leer je zelf natuurlijk ook van. Als je de feedback van je eigen product hebt gekregen van een medestudent, moet je die feedback weer verbeteren, of moet je je product weer verbeteren. En deze wordt dan ook weer daarna nog gecontroleerd door de docent. Het kost wat tijd om je de tool eigen te maken, maar dan heb ik het puur over de docent die de tool eigen moet maken. Voor de student zal het vrij makkelijk zijn, omdat die student alleen de voorkant van het programma ziet. Maar het klaarzetten en het klaarmaken van de opdrachten, het invoeren van studentnamen en passwords, dat kost nog wel wat tijd en energie. En soms loop je wel tegen technische problemen aan. Maar voor de student, die zal daar weinig van merken. Nou kijk, als je wil innoveren, zijn er drie dingen belangrijk. Je moet het willen, je moet het kunnen en je moet het mogen. De stap 1 is, wil ik dat eigenlijk zelf wel? Of wordt het me opgelegd? Dan krijg je stap 2 is, kan ik dat ook wel? En zou ik ondersteuning kunnen krijgen op het moment dat ik dat zelf niet kan? En de derde stap is, mag ik dat ook? Want je kunt zelf wel willen en kunnen, maar als de organisatie daar niet achter staat, als er geen middelen en tijd zijn om te mogen innoveren, ja, dan kom je er nog niet. En als aan die drie voorwaarden voldaan is, dan is de kans van slagen op het innoveren is er eigenlijk het grootst. Als ik puur praat over PeerScholar, dan is dit product een succes geworden. Dat betekent dat nu al meerdere docenten binnen de vakgroep onderwijskunde ermee aan het werk zijn, vrijwillig. Dus die groep is al uitgebreid. En verder zijn er meerdere collega's ook geïnteresseerd, ook buiten dit instituut. Ik ben gisteren bij de Fontys Leeropleiding in Tilburg geweest, daar was men erg enthousiast. En ook binnen pedagogiek in Sittard heeft men enthousiast gereageerd.